Het nijs is nog vast in Gariep, maar de meeste mensen hebben toch wel een mening over de plan. Van gas af is een goed ding, ben ik helemaal voor, maar het kost het ook een soort. Dus ik denk van nou, stel je voor dat ze de mensen een potje geld aan kunnen, dat ze zonder rente weer waarom betalen kunnen en dat ze hun huis eventueel gasvrij meidje kennen. Dat zou mooi wezen. Nou, we willen wel mij helpen, maar ik zie net in dat alles van gas af komt. En waarom is dat? Nou, net iedereen is ik bemachtigd om dingen aan te schaffen om helemaal van gas af te komen. Ik vind het een hele goede zaak. Ja, vanwege de grenslijnen zou het dat er de kraan tegengedraaid wordt, dat is wel een goede zaak, neem ik aan. Als het slacht, dan wil ik heel graag meedoen. En ik denk dat eigenlijk ik iedereen meedoen moet. Gariep is vanzelfs bekend vanwege het Grutter Zinnepark dat er door de energiecoöperatie online is. Maar gasvrij is weer een stap verder. Het wordt een hele opjefte. En aan de andere kant, de mensen moeten net van gas af. Het is een pilot om te zien wat we zien komen als wij proberen om zo'n meenschap, zo'n wijk, zo'n dorp, om dat eventueel van gas af te krijgen. Dat het dwarseme Gariep voor de plan nu keersen is net zo vreemd en wichtig voor de ambitieuze doelstelling van de gemeente om in 2040 energie-neutraal te wezen. Het is prachtig mooi dat we juist dit kunnen gebruiken als bron voor het verdere dorp in het extra deel, maar ook voor de provincie en landelijk. Want dit is gewoon een pilot waar ontzettend veel uit te leren is. Wichtigste taak is nou om de dwarpelingen mee te krijgen. De subsidie is daarbij een mooi helpmiddel. Als je nou bij wijze van spreken een warmtepomp of andere dure installaties in plaats van het gas aansluiting doggen, ja, dan kent wel eens 20 jaar door die je dat waarom vertjen. Nou, mensen willen dat net. Die ben net alleen met duurzaamheid bezig, maar die ben ik met de duurzame financiën bezig. Dus dat wordt te duur. Nou, die onrendabele top, daar kunnen wij dan subsidies voor aan. Eind dit jaar zet de coöperatie al met de plan nu het eind.